We gaan het over iets anders hebben. Met enig optimisme, want dat moet je toch hebben... ook als je in deze tijd denkt van... ik ga toch een nieuw blad uitgeven. Het blad dat morgen uitkomt, Leon, het ligt hier bij ons op tafel, de Vega. Ja. Morgen is het Dierendag. We gaan praten over vegetariërs, veganisten, flexitariërs en meer. Ja. Maar luister even kort en voel even mee... of dit iets is wat we allemaal aan tafel misschien af en toe hebben of kunnen herkennen. Eten waar een vegetariër bij zit, dat kan ik helemaal niet. Dan zit je met zo'n brok vlees in je mond. Ik durf niet meer te kauwen. Ik denk dat ik het lammetje dan nog een keer pijn kan doen. Ik deed heel voorzichtig slik ik het door. En dan voel ik het zo hier helemaal zo naar beneden zakken, zo. En dan in mijn maag en die sappen, je hoort de sappen denken... ja, verteer het zelf maar een keer. Nasdien, ben jij vlees eten? Ja. Komt er wel heel spontaan uit. Hè? Ja, ik ben een hele erge vleeseter. Ik lust heel weinig groenten, dus ik moet het heel erg van het vlees hebben en vis. Heel veel vis ook. Maar ik zag op de toespraak vrijdag dat je moslim bent. Ja. Je hebt toch wel beperkende maatregelen met betrekking tot vlees eten, toch? Hoe bedoelt u? Nou, dat je geen varkensvlees mag eten. Ja, dat zit toch? Alleen geen varken, maar kip, lam. De hele hoop, sorry. Genoeg. Ja. Ewald, herken je iets van het ongemak wat je kunt hebben... als je met een vegetariër aan tafel zit en zelf vlees eet? Ja, zeker. Ja. Want het heeft iets, en dat moet je me maar niet kwalijk nemen. Er zit altijd iets van een soort morele superioriteit in... waardoor je dus inderdaad meent van... oh, ik ben een minder mens als ik vlees eet of vis eet. En dat is niet een prettig gevoel, dat vinden mensen niet fijn. Daarom was ik ook erg verguld met het idee dat je dus ook als flexitariër... eventueel tot de doelgroep van dit tijdschrift behoort. Laten we stelling 1 nemen, Leon. Je moet geen vlees eten vanwege het dierenleed. Is dat het? Nou ja, dat moet niet, maar ik doe dat in ieder geval wel. Ja, dat is de overweging. Dat was mijn overweging 21 jaar geleden, toen ik besloot vegetariër te worden. Toen was je een jaar 16. Ja, dus woonde waarschijnlijk nog bij je ouders thuis? In Geleen. Ja? Ik denk dat ik de enige vegetariër van Geleen was. En, ik zag een reportage van Brigitte Bardot over de bio-industrie. En toen, de dag daarna ben ik gestopt met vlees eten. Meteen? Meteen. Ik heb hem ook bewaard op VHS. Omdat ik dacht, als ik ooit motivatieproblemen krijg, dan kijk ik hem terug. Maar het is nooit nodig geweest. En toen ging ik, ik woon in Geleen, dus dan ga je op zaterdag naar de snackbar, naar de frituur. En toen zei ik dat ik vegetariër was geworden. Toen vroeg ik wat die man dan voor me had. En toen zei hij, friet mayo, friet curry, friet zonder. Nou, het zijn al 3 vegetarische gerechten. Toen dacht ik, dit wordt volgens mij best pittig. Ja. Toen gingen we met kerst naar Van der Valk. En toen kregen we een vegetarische schotel. En toen kreeg ik 2 kaassoufflés. En toen, ik kan niet zeggen dat het in het begin heel erg meeviel. Maar dat is wel veranderd, hoor. Het was toch, als jonge jongen dacht je al, het dierenleed, ik ga geen dieren meer eten. Ik dacht, ik wil hier niet aan meewerken. Ja. En dat denk ik nog steeds. Annie-Schreier-Pierik, u bent boerin. U heeft, zei u net, ik ben het alweer vergeten, 3000? Was het 3000 varkens? Ja, nu 3000 vleesvarkens en zelf geboren en getogen melkveehouderij. Kunt u zich voorstellen dat iemand denkt, het gaat zo slecht met die dieren om, ik eet gewoon geen dier meer op? Ja, ik kan me dat indenken. Maar het komt natuurlijk ook omdat je af en toe de realiteit en de werkelijkheid ook niet gezien hebt. In sommige situaties gebeurde het in het verleden niet goed en op bepaalde plekken op dit moment nog niet. Maar gelukkig hebben we wel in Nederland, en zeker de laatste jaren, hele hoge eisen gesteld aan het houden van dieren, of het nu koeien, kippen of varkens zijn. En heel veel boeren en boerinnen werken daar dagelijks keihard aan mee. Maar ik heb respect voor mensen, ik heb ze in mijn eigen familie ook, die geen vlees eten. Daar heb ik respect voor. Ik heb ook vleeseters in mijn familie. En ik moet zeggen, ik heb ze af en toe, zie ik ze op watertanden wanneer ik een lekker stukje vlees op het bord heb liggen. Dus, ik zal niet zeggen dat ik dat is een Limburgs gerecht, dat ken je waarschijnlijk niet, het heet zuurvlees. Ja, ken ik. Nou, Frans er rond. Dat mis ik, ik zal niet zeggen dagelijks, maar zeker wekelijks. Ja. Klinkt niet erg aantrekkelijk als ik zo vraag. Het is zo'n stoofvlees. Ja, het is stoofvlees, ja. Maar uw eisen zijn de mijne niet. Ik vind die eisen die wij stellen nu aan dierenwelzijn, vind ik nog steeds erg laag. En ik weet wel dat in sommige opzichten Nederland voorop loopt, vergeleken met het buitenland, anderen ook niet. Maar dat is natuurlijk geen reden om. Er zijn ook andere onderwerpen. Dus een beetje, ik vind ook dat we in Nederland meer aandacht moeten hebben voor de rechten van homoseksuelen. En dan kun je wel zeggen dat in andere landen homo's gestenigd worden, dat dat dus hier wel meevalt. Maar dat vind ik niet. Ik vind het in Nederland nog steeds heel slecht. Dat is 80 vierkante meter ongeveer voor een varken. Ja. Er zijn 12 miljoen varkens in Nederland die op rooster staan en die nooit de daglicht zien, die nooit modder zien, met afgeknipte staarten. En er is wel het een en ander veranderd. Overigens vooral
ondanks uw partij en zeker niet dankzij uw partij. Partij is het CDA, hè? Het CDA, ja. Maar dat is mij nog steeds niet goed genoeg. Nee, maar u noemde net een voorbeeld. Hè? En we hoeven het niet alleen over de varkens te hebben. We kunnen over kippen en andere koeien of kalveren. Ja. Maar als we het over Nederland hebben, is het in Nederland gewoon verboden om met name de vleesvarkens op volle roosters te houden. 80% van de boeren hebben het al lang veranderd. Ik heb ben ik bij de NDR in een grote reportage geweest. In Duitsland hoeft het... Noord-Duitse rondvaren, televisie. Ja. En als je in Duitsland hoeft het niet. En ik zou liever hebben, ik heb respect voor uw standpunt, maar ik zou liever hebben dat we met elkaar in Nederland er veel meer voor waken dat wij de boeren en boerinnen dus de familiegezinsbedrijven behouden, voedselproductie, wat de eisen ook mag zijn van de Nederlandse bevolking, dat die toegepast gaan worden. En recentelijk zijn er 3 rapporten naar voren gebracht, onder andere van de oud-minister Alders van de Partij van de Arbeid, dat als je wat gaat doen, en straks hebt u het misschien ook over vleestaks, dat we het beter kunnen doen, het geven aan dierenwelzijn, en dat we met elkaar daarachter gaan staan. Zullen we dat meteen bij de kop nemen, die vleestaks? De Partij van de Dieren heeft dat voorgesteld. Ja, D66 vorige week ook al, bij de begroting. Goed idee? Ja, nou, kijk, als je in Nederland iets wil zorgen dat iets... Wat zeg je? Wat houdt het in, vleestaks in dit geval? Nou, dat is een beetje een flauw woord, want toen Wouter Bos de AOW wilde fiscaliseren, hoeft het CDA alleen maar te zeggen dat hij een bejaardentax wil. En dan is iedereen er meteen tegen. Als je iets niet wil, moet je zorgen dat de tax heet. Bankentax, daar is men wel voor. Daar is men wel voor, ja. Dat is wel een voorbeeld, ja. Maar het betekent eigenlijk, daar ben ik voor, dat je de vervuiler betaalt. En vlees is een zeer vervuilend product. En ook een zeer efficiënt product. Voor 1 kilo vlees is 15.000 liter water nodig. Voor 1 kilo vlees is 10 kilo soja of 7 kilo graan nodig. Dus ik vind het niet meer dan redelijk dat alle vervuiling die wij nu allemaal betalen uit de algemene middelen wordt doorberekend aan degene die het consumeert. Wat zou dat betekenen? Dat duurder wordt. Ja, hoeveel? Veel. Misschien wel dubbele. Mevrouw Piering? Nou, uiteindelijk komt het erop neer, als we de tax gaan invoeren, dat het gemiddeld €100 voor een gemiddeld gezin in Nederland, dat ze dat moeten gaan betalen. Per jaar? Op jaarbasis. Maar we hebben... Dat is niet helemaal waar, hè? Want in het voorstel van bijvoorbeeld D66 gaan die mensen, dan rijden we ook geld terug op een andere manier. Laat me even mijn verhaal afmaken. Het is veel beter, en ik vind ook, ik zat bij de taxichauffeur in de auto hier naartoe. Hij zegt, beginnen ze ook al in Den Haag mee te denken over een extra tax op mijn carbonaatje. En het verschil is straks... graadmeter, de taxichauffeur. En als het, even iets anders, bijvoorbeeld je raakt niet de mensen die veel geld hebben, die kopen rustig hun biefstukje wel. Maar een gewoon gezin, daar moeten we ons niet over willen uitspreken. Als het gaat ook met name een gehaktbal, of ze die wel of niet mogen eten. Zeker wel. We kunnen veel beter, en dan ben ik het daar met u eens. We moeten erover nadenken, als het gaat om milieu en dierenwelzijn, hoe je met name in regionaal verband, en dan heb ik het over Europa,